Jan Bouda en André Ophuis van het DJ-duo Flowing Up binnen druk dwaande om namen te maken in de hardstyle scene. Met onder oren een eigen evenement. Iets wat nevens haar nog ontbreekt in deze regio. Nou ja, we gaan altijd zijn dat het bij ons in de regio net zoveel gebeurt. En ik denk dat dat het stukje is wat u zo uniek maakt. En we zijn natuurlijk jeugd die wat probeert. Want die maakt altijd natuurlijk heel veel fout naar Brabant en naar festivals. En zo zijn we van, nou, hoe mooi zou het wezen dat we het hier zelf in de buurt organiseren kunnen. En het idee van de man had goed uitpakt. We hebben weinig concurrentie op dit vlak in de markt, zeker. Ja. De eerste keer kwam naar mijn gastenlijst en een ticket versturen. We nou maar weg met tickets werken, dus dat maakt het ook niet. Ze hierin dan ook nooit toch dat het zo grut worden zou. Draaiden wel eens in een feesttentje of op jitjes of op zulke dingetjes, maar dat weer dan net heel erg grut. Dus wel een lied beetje, maar net als zij is van dat ik elk weekend het boekt weer. Nee, haar een succes als DJ's binnen ze aan klaar voor de volgende stap. Het is nou op het moment natuurlijk zo dat het evenement organiseren is natuurlijk nou hetgene wat prioriteit had. En daarom ga ik steeds minder tijd natuurlijk om zelf nog muziek te maken. Maar ik denk dat onze focus daar vooral voor volgend jaar zeker op lijkt.